We beginnen. Kerstavond. Ik, Mark en mijn huisgenoot Roger. Een kraakpand. Ons huis. 1 dik verlengsnoer voor al onze elektrische apparatuur kronkelt door een raampje naar boven. Buiten is een complete stad gebouwd van puinhoop en karton. Binnen vriest het, want we hebben geen verwarming. Smile! December 24th, 9 p.m. Eastern Standard Time. Van hieraf ga ik draaien zonder script. Kijken of het soms daarin zit, of maak ik weer puur shit. Shot One Roger speelt voor het eerst dit jaar weer op zijn Fender gitaar. Hij blijft vals. Dat is waar, hij is net terug. Zat in een afkikkliniek. Hij zegt, praat je tegen mij? Maakt muziek. Opgepast nu, hou die focus vast nu. Vertel de kijkers thuis wat je nu doet, Roger. Ik schrijf mijn laatste lied. De telefoon gaat. Gered. Wie belt? Wacht af wie zich naar de pieptoon meldt. Piep. Dat was een hele harde piep. Kan ik nu meteen nog wat gaan zeggen? Mark, lieverd, luister je mee? Dit is Ma. Met zomaar een kort bericht. We houden van je. Cindy en de kids zijn hier. Heel veel liefs. Oh, wat vind je van je nieuwe kookplaat? Schat, als je van huis gaat, zet hem altijd uit. Oh, en Mark, wat zielig dat Marvin je liet stikken. Ik zeg ze laat be. Laat haar maar lekker lesbisch zijn. Jongen, morgen staan ze in de rij. Kus ma. Man, hij moet uit. We moeten nog... Vertel de kijkers thuis wat je nu doet, Roger. Ik schrijf mijn laatste lied. De telefoon gaat. Yes. Wie belt? Chestnuts roasting. Kom eens. Ik sta beneden. Hey. Roger, praat je vandaag? Nee, dit is Mark. De sleutelbos graag. Nu feesten de hele nacht lang. Ik kom op later, ben ik bang. Oh. Ho, ho, ho! Benny, shit! Boys, ik kom eraan. Leuk vak! Ik wil de huur. De huur? Ik ben dit jaar heel coulant geweest. Coulant? We konden toch blijven? Toen jij heel dit pand kocht. We waren roommates. Vergeten, jij woonde hier. Zou ik dat vergeten? Jullie, ik, Collins. Oh, en Maureen. Hoe is het met die drama queen? Ze heeft vanavond een show. Ja, weet ik. Ben je nog steeds haar Ze manager? heeft mij eruit gezet. Neuk je nog met haar? Ze heeft iets nieuws in bed. Ze Aha. is verliefd. Een nieuwe man. Nou, nee. En zijn naam? Joanne. Jongens, de huur is een jaar te laat. Hè? Betaal. Of je staat op straat. Later.